op de bank zitten, dan krijgen we nog hier noemen van Ancora. Want het zit er haast weer rond te komen. Het Friesbloed Muziekfestival, 14 november. En dat zit er weer goed uit, jong. Ja, we hebben een mooi programma hebben we weer voor elkaar gekregen. Ja. Is het een beetje hetzelfde concept als de Oranjeren? Ja, we hadden 4 zalen, 20 bands en weer het Gouden Zadel en nou ja, van alles wat. Hier. Een beetje het Noorderslaggevoel, hè? Ja, dat willen we graag. Uiteindelijk maar tot het worden, hè? Ik ga hier nog staan, maar de Gouden Zadel Award wordt ook weer uitgereikt. Nou, laat maar even staan, pak ze wel even in beeld. Werk je met nominaties of zo? Ja, we hebben weer een keer genomineerd. En nou ja, onder andere Sing Sing Studio, Jacob Haagsma en er zit nog een wildcard. Dat kunnen mensen op Facebook even zien. Ook mensen nog stemmen? Ja, er is nee, net stemmen, maar ideeën aan de geheime jury, zeg ik maar zeggen. Dus je bent er nog net uit? We zijn er nog net uit, nee. Ik ben benieuwd, jong. Maar Jacob Haasma, ja, het stift van zich. Sing Sing, daar kunnen heel productie van Piss een hele goede plaat opnemen. Spreekt echt van zich. Ik ben benieuwd, jong. Ik ben benieuwd. Ja, nou, ik kom zeker even del. Even naar het festival. 4 zaal, 20 bands. Ja, act. Of acts eigenlijk. Wat hij al hier? Nou ja, goed. Illinois hebben we Iggy Pack, Leonard Ford. De lokale fenomenen, Zadelroekers enzovoort. Ja, dat is hetzelfde. Ja. Nou ja, daar is al je mee begonnen met de Zadelroekers. Ja, we zijn een stichting begonnen met de Zadelroekers Voelsburg. En we organiseren graag podiums voor bands op podiums. Dus. Ja. Maar van alles ook, want de straight-up hip-hop steeds meer horen we. Echt de hip-hop komt naar voren. Daan van Beieren is een solist, zit meer achter de vleugel. Jacob Laverman is een beetje de rauwe troubadour. Dus je mag echt muzikaal wel van heel breed kiezen. Hè? Ja, dit keer de hip-hoppers heb ik een plagje. En dit keer de DJ wat minder. Maar nou ja, zo zie je wel een keer weer wat uit. Ja, het eerst in Lawaai, maar ook gewoon in Uduna. Hè? Ja, we gaan ook 2 keer in Lawaai gaan. 1 keer in Uduna en dit wordt de 4e keer in Uduna, ja. Ja, echt een popzaal, hè? Ja, beide had wat. Hè. De kaartverkepen los, wat kost het uiteindelijk? Het is helemaal gratis. Het is extra te verkeerde. Ja, het is gratis intrede, dus fantastisch. En Iduna heeft nog geweldig, hè, hoe die is mij hulp had met de programmering. En Friesland Pop ik, dus het is een grote samenwerking. En dat is precies wat we altijd doen als stichting. Net dit weekend, maar nije weekend. Maar ik denk, kom maar even een weekend eerder. Want dan kunnen mensen dat het nog even mooi in de agenda schreeuwen, wist ik net. In ieder geval het Friesbloed Muziekfestival van alles te doen. Illinois, Iggy Pack. Nou, die wie je Leonard Ford zit achter de bar trouwens. Van die vage Slayer band is die van Homeward Bound, Dash. Leuk man, ik hoop dat er een heel soort mensen komen. Ik hoop het ik en wie maakt er in ieder geval weer een feest van. Is dit het? Hip-hop, muziek, zadelroekers? Dat is het mooie van dit festival, het kennen alle jaar. Als er maar Friese bloedrode aderen hebt, dan komt het altijd goed. List die steen, die affiche? Die laat ik staan. Nee, Wieke Vreed, zit hij er nog? Oké, hartstikke mooi. Dankjewel. Hey, Willem Doik. Friesbloed Festival is hartstikke leuk en dat kijk je hem zeer onder hier.